Ja. Dit is het apparaatje. Dit gaat om het neusje heen, dit gaat om het mondje heen. Van tevoren zit hier een dopje op. Je begint te schudden. Haalt het dopje eraf. Dit gaat er zo in. En tegen die. Ja. Dus dit gaat op het neusje en dit staat recht tegenover het neusje. Dan zorgt u dat het kindje een beetje rechtop zit. Of u houdt het even in de arm. Of kijk even hoe het gaat. Dan moet u zorgen dat het kindje hier niet van schrikt. Want als het kindje schrikt, beginnen ze te huilen. Dat is niet goed. U plaatst het of u speelt even van tevoren. U zet dit op het neusje en op het mondje. Je kan op de neus en in het mondje. Ja. Dan doet u 1 keer een pufje erin. Oké. 1 keer een pufje. Er zit nu niks in, hè? Dan moet het kindje een paar keer gaan ademen. Dus ze gaan vanzelf ademen. Oké, als je dat trekt, dan... Ja, als u dit op de mond zet en op de neus zet, moeten ze vanzelf gaan ademen. Ja? Ja. Probeer 5 keer. Meer is beter. Dus gewoon heel rustig laten ademen. Je moet daar staan. Dat moet op het gezicht gezet worden, hè? Als het klaar is, haalt u het van het gezichtje af. Dit eruit, dopje erop. Dan pakt u een doekje. Ja. En dan gaat u eventjes over het gezicht heen. Oké. Want er blijft altijd wat poeder hier aan zitten. Oké. Dus u maakt het gezichtje even schoon. Dan geeft u het kindje een beetje water. Daarna, als ik klaar is, dan Als u dit gebruikt heeft, water. Gewoon normale water. Gewoon normaal water of gekookt water. Maar gewoon in ieder geval dat het een beetje doorspoelt. Bij benauwdheid mag dit 4 keer per dag gedaan worden. Oké. Willen ze het meer, is 4 keer niet genoeg, moet u de dokter waarschuwen. Ja, 4 keer is genoeg, denk ik. 4 keer is genoeg. Heeft u alles begrepen? Ja, dank u. Ik heb ook verteld. Komt goed. Dank u wel. Mocht het niet goed zijn, kom dan morgen even met het kindje terug. Oké.